Zo, de parking hier, ja, centraal de Vogelwaarde aan de sportvelden, is ook wel een referentiepunt die interessant is. Dus dat is even de route met de digitale informatie erbij, is ook altijd wel interessanter. Zo, beste mensen, tot de volgende keer, tot een nieuwe fietsroute met de nodige info. Tot later.